Welkom bij de 34e uitzending van Beleef Kerkgoor Televisie en verzorgt u te gast bij boek- en kantoorboekhandel en nog Jans veel meer Deurenberg in de Nierspringstraat in Kerkgoor. Ik chef had ongeveer al zo'n mond of wat zou ik 5 onderweg timmert. En al veel langer besteed de kerk, maar we verhuizen is naar het pand van de oude bergsteed. Daar jullie u nog veel meer van zien en huren en dat is ons plaats voor deze middag tussen de burgerijen. Voorhand de volgende gasten u. Frans Voermans, Valentijn Nassen en Rob Jansen die komen vertellen over de Euregio-parade. Voorhand Jos Segers, dirigent Jos Segers en het Emerentia Knebel alt-violisten over het midzomerconcert van het KSO. Voorhand nog meer, Puk Scholte, J.D. van Ewijk en Ona Paffe. 3 jongmeisjes die komen vertellen over Dance to Move, over hun passie en over hun wedstrijd in Polen. De Roy Mommerts kunt hij. De Roy Mommerts leidt aan de ziekte van Wegener, een zeer ernstige neerziekte, kunt vertellen over zijn actie Kidney 500 dialysefiets. En daarna hebben Harald en Thea nog een rondleiding door hun chef, lossen de leukste plekje zie hij in de zaak en ook wat hij al kan überhaupt. En verbinden met het Marion Puts en dat kunt vertellen over 2 nieuwe figuren uit Kerkgoor, het Jupje en het Fienke. En dat alle nu samen is de 34e uitzending. Ik zei het al van Beleef Kerkgoor Televisie en ik wens u hartstikke veel plezier. Ja, wat kind te maken met zogenaamd burgerinitiatief aan de deur. Dus dat is enig wanneer de burger, dan in dit geval de Oeste stad Kerkgoor, zelf ideeën had die vervolgens uitgewerkt werden en ondersteund door de gemeente. Want hij de schöne bannerstof had Marion Puts aan, dat dus initiatiefnemer van Jupje en Fienke. Fienke, ja. Vertel eens, wie is dat? Wie is er ontstaan eigenlijk? Ja. Ik ben op vakantie weer naar Elzas. Ja. En dan maakte ze kennis met Janna en Zeppela. Dat zijn eigenlijk de 2 figuren van Elzas, die vertegenwoordigen ook de Elzas. Ja. Daar had ze nog wat leuk dat ze dus een gouden gidshaas, die zich door Edith Jansen meeneemt. De kunsten in de winkel, ja, en wat ze daar ziet, ja, Jans hoofdtoeristen en lui die het je leuk vinden. Ja, de eerste Edith uit de winkel terug en dan denkt ze, ja, dat duurt ook geen verkeerd hoor. Ja. Dat komt zo bij die groep. Dat komt Jan spontaan. En dat is eigenlijk ook die 6 dagen waar ik door bij blijven, is dat ook blijven. Ja, en dan kun ze geven, dan denkt ze, ja, dan moet ze het met. Alleen, ja, er moet een namen komen. En door naar Elzas hadden ze dus ook die figuurtje, die hadden ook klederdrachten. Dat hadden voor een keer gewoon niet. Nee, natuurlijk. Maar dat is ook je probleem. Wat je daar ziet op bij Jumpje en Fienke, voorhand de kleuren je broekt, roe wies van Kerkgoor. Die steunen in de vaan van Kerkgoor. Het Fienke had dus een wies kleedje aan met roe toepen. En het Jupje, dat had een rode truitje aan en de pijtjes ook roe. Ja, en houdt ze dat ook al zo in je danken dan? Nou, de figuurtje in je danken. Maar ja, dan moet natuurlijk, ja, mijn tegenkunsten, moet ik eerlijk zeggen, zijn net zo geweldig. Maar ja, dan had ze natuurlijk wel in de Paul Deurenberg en het Karin Deurenberg. Maar die zeggen net voor je. Ik ben dus toen eerlijk met het Karin en de Paul in gesprek. Ja, wat kennen we eerlijk met? Ja, en wat ik in je dank hou, ja, dat had ze 2 eerlijk op papier gezet. En zo zijn we eerlijk, ja, begonnen met Jupje en Fienke. Ja, en ze hadden dan, zeg maar, de vuurs op bedacht. Ja, hebben we samen bedacht. Ja. We zijn er samen aan de tekentafel gezeten en we hebben ze eerlijk samen bedacht. Ja. En zo moeten ze uitzien. Zo moeten ze uitzien, ja. En wat zouden ze moeten betekenen dan voor Kerkgoor? En wie nou, wat was het dan voor oren dan? Nou, het is namelijk zo, voor jullie te staan ook een productielijn. Je voor dus te maken. En ook wat ons gedanken is, ze moeten ook een maatschappelijk belang in Kerkgoor, moeten ze ordenen. En eerlijk wat mij erg aan het hart ligt, is laaggeletterdheid. Ik vind het nog immer erg, want nu eerlijk laaggeletterd zijn. Ja. En door de hang is het daar ook de bedoeling, maar dan ben ik eerlijk nog even te klein voor een stichting op te richten, die de aanpak van laaggeletterdheid nog meer gaat aanpakken wie nu. Ja. Dat wil dus niet zeggen dat voor als gemeente door eerlijk te weinig doen, maar ieder stapje wat ze meer kunt is ennen. En dan kunt door de hang, zoals ik al zei, een stichting,
En die voor Edith te lachen. Ja, maar dat is dus het allemaal het goede idee wat ze ja, als Hinger dit. Ja, absoluut. Om dat aan te pakken. Ja, dat is het idee Hinger. En laaggeletterdheid lezen en schrijven. Ja. In het plat en in het Hollands. Ja, sowieso. Ja, ja, dit is Kerkhofsplat. Dat is Kerkhofsplat, ja. Ja. En jullie ze ook nog leven in... Ja, we hadden ook een aantal... In filmpjes of zo? Of, ja, ik ben bezig met een kinderbeus aan schrijven. Ja. Dus dat werd dus winterspaas met Jupje en Finke. Ja. Dan moeten ze eigenlijk ook 2 figuren gaan die eigenlijk een beetje tegenovergesteld zijn. Het Finke is meer een beetje een kordate dame. En het Jupje is meer het rustiger persoontje. Maar dat moeten ze wel gaan, wanneer ze zo beuze jes maken. Ja, ja. Ja, ze moeten een beetje het karakter gaan. Ja, precies. Ja, dat is er zo. Ja. En we kunnen ze allemaal zien dan? Want dus als je nu hebt op de deur staat een hoofd, nou ja, wie noemen ze het? Merchandise, hoor, Ja. dat is met een Engels woord. Ja. Allemaal producten, De boekenleggers. Wat had ze al? Ja, dat zijn de boekenleggers. Ja. De boekenleggers is voorlopig in de biep te verkrijgen. Dan moet ik zeggen, daar ben ik erg voor mee. Ja. Dat ik dan dat dus ja, dat kan door je joelen werden. Ja. En de morgen is voorlopig nog bij mij. Dus ik ben Ja, nog ja. even op zoek. Dus ze zeggen ze onderpand waar ik even nog, Ja, ja. die dingen ook even Maar dat is het assortiment nu. Ja, voorlopig dat. Maar er zijn natuurlijk plannen voor nog meer. Maar ja, de moet klein beginnen. Ja, natuurlijk. Maar, dus Alles weer klein. ja, precies. Een hele leuke tekening. Ik denk dat jullie ze ook hem kunnen zien nu, neem ik aan. Dus, nou, hartstikke leuk. Veel succes weer. Bedankt. Ja, dankjewel. Ja, ik hoop dat het echt, want ja, een Anna Kerkhoff denkt, ook aan die twee denkt. Het is En wel de blind. bedoeling dat we ze echt, ja, dat we daar denken. Het is een type en vinken verkeerd. Ja. Ja. Nou, hartstikke leuk initiatief. Super, En schön hoe ze dankjewel. werk laten. Ja. Dankjewel. Goed, dankjewel. Eh, 30 juni is de Kerkhoff Koopzondag. En niet alleen Koopzondag, maar ook nog een geweldige andere activiteit, namelijk de Euregio Parade. En dat is een muzikale parade, street parade zou men kunnen zeggen, van, met heel veel muziekkorps is nu de Kerkhoff. En van 3 heren aan de deur die door over alles kunnen vertellen. We kennen van Platkallen, joh. Absoluut. Absoluut. Van het internationaal gezelschap, dus dat ik beginnen met de gast uit het buitenland, dat is Valentijn Nassen. Van de Vlamo, hè. De Vlamo is de bond van amateurmuziek. Vlaamse amateurmuziekorganisatie. Ja, bij onze buren. En voorhand Frans Voermans. Van de Limburgse Bond van Tambourkorpsen. Ja, kijk eens door. En die is voorzitter nu van de Euregio Parade. Dat wisselt er nog om de zoveel jaar. En wenn de Nederlander is, dan is De Nederlandse voorzitter. prima, dat is. En voorhand Rob Jans. Rob Jansen, natuurlijk, van de stichting Klankkleur. Klopt. En dat is de overkoepelende Ja, stichting. we zijn eigenlijk de stichting voor de Limburgse blaasmuziek, de LBM. Ja. Voor de Limburgse Bond van Tamboerkorpsen en ook verbindend netwerk Koorzang Limburg. Ja, En daar doen we allemaal ondersteunende en Ja. adviserende zaken. ja. Dus wanneer het gaat om de amateurmuziek, amateurblaasmuziek, gaan voor 3 belangrijke heren aan tafel. En die kunnen dus alles vertellen over dit evenement. En ja, wat is de Euregio Parade? Ja, de Euregio Parade. Ik kan misschien vertellen wat het doel is van de Euregio Parade. We zijn inmiddels dit jaar als de 9e editie van de Euregio Parade. En eigenlijk is het doel, wie zal ik het zeggen, de muziekculturen van België en Nederland, B2B en dan in dit geval in het Limburgse, bij elkaar brengen en vooral de verbroedering van de aanwezige muziekverenigingen. Ja. Dat is wel eigenlijk een van de Dat belangrijkste is dingen. denk ik het hoofddoel. Ja, De- precies, ja. Ja, ik kan er nog 4 minuten over spreken. Ja, nou ja, ja, we kunnen kieken leggen. ik denk dat je nog allemaal vragen hebt. Ja, en wat gun voor allemaal zie je in Kerkhoff? Want, Wat gaan we allemaal zien? We hebben 40 muziekverenigingen, waarvan er even de kop 13 en 14 die doen de street parade. Dat is een optocht door Kerkhoff heen.
Er zijn er aan het eind van die streetparade zijn er nog 5 of 6 die optreden op het plein. Die doen door een showtje. Op de markt, hey. Op de markt. En tussendoor hebben we 26 verenigingen die doen showtjes, muziekstukjes uitvoeren op 8 plaatsen hier in de kern van Kerkrade. Ja. En er komen ook Belgische gasten natuurlijk. Wij zijn met 18 Belgische verenigingen Zo. hier. Dus wij spelen op verschillende pleintjes, waaronder ook 2 woonzorgcentra's. We gaan ook naar die mensen toe. Hartstikke Om ons goed. leren kennis te maken met al een waaier aan mogelijkheden wat binnen de Vlaamse amateurmuziekorganisatie mogelijk is. En dan spreken we niet alleen over de blaasmuziek, maar ook over drumbands, tokkelinstrumenten en dergelijke meer. Ja, dus dat is Fanfares. het hele scala eigenlijk. Ja. We willen de mensen leren kennis maken met een hele waaier van mogelijkheden binnen de hoogstaande Vlaamse amateurs-organisatie. Ja. Zowel van de Nederlandse kant als van de Belgische kant. Ja, en wie komt er zo al? Dus een paar voorbeelden. Dat zijn Ze zijn voornamelijk... allemaal uit de Belgisch-Limburgse regio. Ja, maar soms zijn er ook Duitse codes bij. Het hangt een beetje van de data af wat georganiseerd wordt. Vakanties, scholen en dergelijke is wat moeilijk. Maar we hebben ook al Franstalige verenigingen gehad, maar hoofdzakelijk verenigingen uit Nederlands Limburg en Belgisch Limburg. Ja. En zelfs uit Brabant. En wat misschien nog leuk is om te vermelden, is dat er ook 2 G-ensembles deelnemen. Choreoslag en drumbeats uit Tegelen. Ja. Die wat ook bij elkaar hebben gezet en die wat ook al flink in de voorbereiding bezig zijn om zich op dit evenement voor te bereiden. Ja, geweldig. Ja. Nu, alles is ook op straatniveau. Wij willen ons op dezelfde hoogte zetten dan de toeschouwers. We willen niet verheven zijn, we willen de mensen laten kennis maken, dat kunnen wij. Ja. En dat brengen wij naar u. Want op een zeker moment was het zo, de mensen komen niet naar ons, naar de muzieken, in een zaal. En dan wij, moeten gezegd, wij maar, wij gaan naar de mensen toe. En dat is een succesformule daar op het ogenblik, want we hebben de inschrijving vroegtijdig moeten afsluiten. De verenigingen, Voor die dag. ja, Ja. de verenigingen beginnen ook meer en meer te kennen. Ja, en we zijn natuurlijk plaatsgebonden. Hè. Dus, maar Kerkrade, Ja, een nou ja, je prachtige zou locatie. nu natuurlijk ook een goede voedingsbodem moeten hebben. Hè, als het klank staat. Hè. Mensen Ja. ergens moeten komen, dan moet het hij toch zien, of niet? Precies. Ja. Ik mag ook wel zeggen dat ik met een Kerkrade blij was dat wij met dit evenement naar Kerkrade zijn gekomen. Ja. En zeker omdat dit inderdaad de muziekstad is. Maar wat we zeker niet mogen vergeten, we hebben bij de LBT hebben we ook nog een majorettentak. Ja. En daar doen ook verschillende verenigingen. Dus hebben er zich bijvoorbeeld 2 samengevoegd van Bergen en van Beek, even de kop. Ja. En die treden gezamenlijk op en Ja. ze doen nog een showtje erbij. Ja, Dus dat is wel leuk, want dat is toch ja, nou ja, uitstervend wij het zaken, maar bijvoorbeeld Heikerkos is het niet echt. Majorettenkorpsen, dat worden in het verleden wel angst. Maar Nee, ik moet zeggen, de dames zeggen ook dat ze een flinke dip hebben gehad. Ja, Maar op dit moment is er ontzettend veel jeugd toch weer die wil. die heel veel belangstelling aan. Ja, die in een bepaalde Ja. dansvorm wil oefenen. En dat huren dan de majoretten zijn er goed voor. Dat Ja. ik zo. Dus we zijn wel blij dat die ook meedoen. En het is nou ja, een gratis entree voor Smiegers. Dus gewoon, Helemaal ja. gratis. Ja, alles is gratis En we toegankelijk. gaan de hele dag zijn we bezig. We zijn de hele dag bezig. Vanaf de middag. Ja, eigenlijk voor de middag. We beginnen met een heilige mis. Van Dikke Nevelstein, daar was ook blij dat we weer eens in de kerk komen. En daarna hebben we een vlaggenparade. Eigenlijk alle vlaggen werden gehesen van zowel het Limburgse als ook van de gemeente. Het van gaat nog Nederland. lekker formeel ook nog in het begin. Ja, en dan hebben we De nog een, volksliederen. ja, Ja. precies. Ja. We hebben een Belgische vereniging uit Peer gevonden die alle Nederlandse Belgische volksliederen en ook alle volksliederen van de provincie kent. En is dat het 's morgens of niet? Of Dat is na de mes. Dat zal rond 11:30 zijn. Ja. 11 voor half 12. En in de mis kun je er ook nog spelen. In de mis duidt een Belgische vereniging, die duidt dus eigenlijk de ganse mis muzikaal op luisteren. Ja, De jeugdharmonie van Peer. Van Peer. Allemaal jong mensen, een groep van 60 man. 60. Zo. Allemaal onder de 35 jaar. Uit Peer. Ja. Geen appelen, maar peren. Nee. En dan kiezen we de optocht en dan Maar we beginnen normaal we beginnen rond... met de optocht, denk ik. Hè? Ja, nee, voor de optocht zijn er al op verschillende plaatsen in Kerkrade overal, podium optreden. En dan stoppen die om 2 uur, op 14 uur, dan start de parade tot 16 uur. En aansluitend spelen wij op verschillende pleintjes weer onze muziek. En om 19 uur hebben we dan een slotconcert. Ja.
Dat is zo'n beetje de beschrijving van de ganse. Ja, een soort afsluiting en dat doen we voor het raadhuis. Ja, op de maat. Dat is dan Harmonie Laurentius uit Bemelen die wat dan de slotuitvoering deed. Ja. Op de maat. Nou, het programma is natuurlijk op de media te zien, op de social media. Absoluut. Nou, het is een evenement, zeker in Kerkhof natuurlijk, ook omdat we op de helft zitten van de periode tussen twee WMC's. Dat is ook een leuk moment om zeker de blaasmuziek onder de aandacht te brengen. Ja, ook wel. Daarom worden we het ook wel blij met het kerkraad dat hij omarmt en dat we hier de regioparade mogen doen. En toch ook mooi om te vermelden dat er toch wel omstreeks 2000 muzikanten dan hier in de kerkraden zijn. Ja. Zowel voor de streetparade en ook met podiumoptredens. Ja, ik hoop op heel veel belangstelling. En goed weer. Ja. Ja, verzachte graden al. Het is of is het tropisch warm of het regent de hele dag. Dus tussen de hand voor nog maar weinig. Maar we zijn nog blij met dit weer wat op dit moment is. Dus als we dat kunnen hebben, dan... En als er geen code oranje is, dan kunnen we allemaal goed. Ja, het zou super jammer zijn, maar we zijn er toch binnen 2 jaar mee bezig met het evenement. En als dat in het water zou vallen. Code muziek, dat is het. Op dat absoluut. Weekend van 30 juni, de laatste zondag van juni, koopzondag. Nee, dat is ook belangrijk, maar nog belangrijker is de Euregio Parade. 2000 muzikanten, de hele dag in Kerkhof. Kerkhof zit bol van de 40 verenigingen. Regionale amateurmuziek. Precies. Elke zijde waar ik kerkraad binnenkomt, hoort je muziek. Nou, meer kan je niet wensen in het leven. Nee, zo is dat. Heel hartelijk bedankt en heel veel succes 30 juni. En voor de lui aan de beeldschermen Noordcentrum komen. Denk eraan. Dank u wel. Fijn, bedankt. Graag gedaan. Als nieuwste gasten dus zendt hij vanwege een prachtig concert, wat weet je over natuurlijk in ons eigen theater hij in Kerkhof. En het is Emerentia Knebel en Jos Segers natuurlijk van het Kerkhof Symfonieorkest, alt-violisten en de dirigent van hij. Dus het kan niet verkeerd, ja. Wenn uur straks fertig zit, dan wisten we alles over wat er 22 juni hier plaatsvindt. Wel aanvangen. Emerentia, is het een deel van de jeugd, of niet? Ja, we beginnen met de strijkorkesten van de SMK van Kerkhof en het strijkorkest van de Muziekschool Schunk. We beginnen weer met een voorprogramma met een aantal stukken en dat wordt dan afgewisseld met de inleiding over de stukken die worden gespeeld tijdens het KSO-concert. En dat doen we dan in het MF-zaaltje. En dat is jeugd? Dan. Dat is voornamelijk jeugd. Er zitten ook een paar volwassenen bij, maar die horen bij die strijkorkesten. Ja, maar het is voornamelijk jeugd. Ja. En tussendoor dan introducties over het hoofdprogramma. Ja. En wat jullie spelen dan? We beginnen met een deeltje uit de jaargetijden van Vivaldi, een kleine bewerking daarvan. Daarna spelen we een thema van de New World Symphony van de Dvorak. Ja. En we eindigen met, dan moet ik even goed nadenken, Finlandia van Sibelius. Mooi zo. Ja. Het volkslied van Finland, ja. Niet waar? Ja. Zo'n programma. Met zomer, hè, ook in Scandinavië natuurlijk. Zijn. Jos Segers, dirigent van het KSO. Ja. Nog veel meer enig hoor. Ja, vooral dirigent. Ja. En wanneer bist je bij het KSO gekomen? Ja, is dat niet zo lang geleden, toch? Nee, ik ben officieel sinds oktober aangenomen, zeg maar. Maar ik word door al interim dirigent. Dus ik ben eigenlijk al sinds vorig jaar mei. Dus in principe alle jaar erbij. Ja. Alle jaar op de bok. Ja. En? Ja, leuk. Ja, fijn orkest. Kijk, het mooie van het KSO is natuurlijk op de eerste plaats het repertoire. Hè. Dus het is toch anders als wat ik normaal gesproken allemaal dan harmonie en fanfare is. Dat is eigenlijk mijn core business, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar wat ook heel leuk is natuurlijk het feit dat ik er vroeger lidje weer ben. Dus ik koet gewoon nog heel veel lui en ik ga allemaal nog wel... Ja, ik ben ik denk 20 jaar geleden of zo ben ik toch gestopt. En als Klingenkreutsch met 15 begonnen of zo. Dus ik ben door jaren 5 of 6 ben ik daar lid geweest. Ja. Maar toen wist je een jong van Kerkhof.
Ja, in principe wel. Ik ga sinds mijn 3, ja, dat is een ganz lang verhaal, nog van in een verhaal. Ik ben in Nijmegen geboren en sinds mijn 3 in Kerkroo gewoond en eigenlijk tot 6 jaar geleden. En nu wonen we in Ubersberg, maar vooruit met de fiets is een kwartiertje waar heen. Ja. En toen ben je nog dirigent van de fanfare van de Berede Wapens. Hoor, ja, klopt, fanfare Berede Wapens in Vught, de landmacht. Ja, een van de orkesten van de krijgsmacht. Zo is het, ja. Ook alweer bijna 2 jaar. En dan ben je echt militair geworden, dus die is zo in ik ben officieel militair, ja, klopt, ja. Maar schik me maar niet naar het front. Nee, ik doe wel de muzikale diensten, ja. En dus... maar bij het KSO in het... Zeker, gewoon schon in en wat je verhuren, wat is het midzomernachts? Het midzomerconcert is... Midzomerconcert, ja. Het is een programma wat toch wel interessant. Het gaat om romantiek, dus romantische muziek. Maar eigenlijk ook wel met een heel klein beetje een politieke kwinkslag. We eindigen met Dvorak, maar we beginnen... voor de pauze met Khachaturian, een Russische componist eigenlijk. Ja. Een Armeense componist, eigenlijk ook weer een onderdrukte componist tussen aanhalingstekens. Je kent ze vergelijken met wat in die tijd met Shostakovich gebeurd is. En door vuur openen we met Karelia en dat is dan weer van Jean Sibelius. Dus dat is eigenlijk nationalisme, dat is eigenlijk... de muziek tegen de Russificatie, tegen wat in de 19e eeuw gebeurde. Want de spanningen die van nu zien, die worden natuurlijk... precies, de spanningen van nu, die worden eigenlijk 150 jaar geleden ook al. Weliswaar op een andere manier, maar... en dus daar zit eigenlijk van alles in. En voor de pauze dan Khachaturian het vioolconcert met soliste Lisanne Zoeterbroek. Lid of oud-lid van KSO, dochter van de concertmeester. En speelt nu bij het Antwerpen? Is nu concertmeester in Antwerpen, ja. Dus daar vallen we ons heel erg op. Geweldig. Ja. En wie wat vindt ze zelf dan? Want dat is natuurlijk gewoon, ze zegt, die Russische componist, die moeten van de meer, hoor. Voor bannen Russen, ik weet niet of solisten, of... Kijk, daar is natuurlijk heel even sprake van geweest, wie dat net begoos. Kijk, wie bijvoorbeeld in de kerk heeft zich opstelt, dat is gewoon een Poetin-fan, dat is een vriend van Poetin. Ja, kijk, dat is het anders. Maar componisten, Russische componisten, werden gewoon gespeeld. Zeker componisten. En ook natuurlijk. Tuurlijk, en zeker componisten waarvan we weten dat ze juist onderdrukt zijn in de Russische regimes of onder Russische regimes. Is dat natuurlijk onzin om dat gelijk te stellen aan wat op dit moment in Oekraïne de Roes deed. Dat had niks met elkaar te maken. Dus in die zin, maar aan de andere kant, toch is dit programma als zodanig natuurlijk wel heel bijzonder, want er zit een Russische component in. Er zit ook een Tsjechische component in. Noord de Pauze speelt voor een hele mooie symfonie van Dvorak, de 8e. En dan is alles wel jotwa. Dat is wel gewoon, dat gaat om levensvreugde en dat gaat om... dan maakt de muziek het wel jot. Ja, zo is het. Ja, want ik vind het ook wel, dat is een beetje een persoonlijke noot, waar ook wel typisch dat in zo'n landen waar zoveel herrie is, dat die zoveel kunst aan voortgebracht gaat. En ik denk ook dat... Dus kijk zo'n land wie Rusland, wat er is aan kunst en cultuur. En dan... Ja, dat is ook zo. Kijk, uiteindelijk is dat natuurlijk ook wat onder druk ontsteekt. En wat door onderdrukking toch ontsteekt. Het moet er toch uit. Lui willen zich toch uiten, willen toch hun creativiteit kwijt. En natuurlijk ook via de kunst is natuurlijk ook een iets veiligere weg om kritiek te uiten. Omdat ze natuurlijk een beetje latent kennis verpakken. Dat is het natuurlijk. En dat is ook wel eens misgegaan. Maar ik denk dat, net als Shostakovich genoemd, die een groot voorbeeld is. Van aan de ene kant binnen dat regime moeten functioneren en aan de andere kant toch echt wel die statement maken tegen die onderdrukking en tegen alles wat er gebeurt. Ja, een leuk concert, geweldig mooi concert werd het, denk ik. Ja, ik wil toch, zeker. En ik wil toch echt nog even zeggen, ik vind het dus ontzettend mooi dat we met z'n tweeën zijn en dat dus de jeugd er nog vuur zet. Want KSO is natuurlijk toch, moet voor eerlijk zien, een orkest waar verjonging wel noodzakelijk is. Dus vier vind ik het heel mooi om de link te leggen. Die moeten op het podium komen. Zeker. En dat is ook de bedoeling, dat wat daar nu zit, dat die over een paar jaar bij ons aansluiten. Want dat is heel belangrijk. Open deur, maar maar het is wel zo. Maar immerhin nog één aan het slot. Hoeveel moeten we nog meer naar elkaar zo in Noord met zomerconcert? Wat steekt nog op de agenda?
Noord KSO. Dus. Nee, Noord met zo'n Noord met zo'n, maar dan nog voor de jeugd? Nee, voor het orkest of wat kind van nog. Bij de KSO, oei. Ja, een najaarsconcert kregen van ons. Ja, dan kan het najaar nog een concert. Maar ik heb geen idee wat dan op het programma staat, maar vast ook weer meer dan de moeite waard. Ja. En bij wet kregen we door de jeugd dan ook wel weer bij. Ja. Hey, Jos? Ja, vast wel. En dan is het weer, nieuwjaar, carnaval en zo je het ziet. Zo is het. Ja. Dank voor het gesprek, heel veel succes in de juni. Dankjewel. Een prachtige muzikale ochtend gewenst. Dankjewel. Dank. Zondag van heel goed te zien. Ja. Jullie door. Dankjewel.
Van de evenementenkalender op de programmastore van juni. En er is al warm, als man op zijn plaats is naar een paraatschvol, veel te veel om al op te nemen. De rest ziet er dus warm op internet voor je nog een paar highlights, steht hij op papier, hoogtepunten van de evenementen in juni. Dan vrijdag de 7e tot en met de 12 juni 2024 natuurlijk is Kermens in Kerkro Centrum. Zaterdag tot 15 juni om 7:30 is het KAVO, dat zal het Kerkhoorns Fanfare-orkest zien, Zomerfestival. Stadspark Kerkro, ook op de 15 juni, is een concert van het Chevremons Mannenkoor om 7:30 op Alduc. Het CMK zwingt of zingt, dat is maar wie me dat allemaal leest. Zaterdag tot 22 juni om 8 uur is het KAZO, Han van Overjaard met zomerconcert Parkstad Limburg Theater. Zondag tot 30 juni om 1 uur Koopzondag. Zondag tot 30 juni is ook natuurlijk de Euregio Parade in het Kerkro Centrum. Een prachtig streetparade en overal concerten in de stad. Evenementen kan men nog allemaal aanmelden voor door juni. Meld u bij beleef@kerkrade.nl, schik een mail en kijk ook voor alle evenementen op www.beleefkerkrade.nl/agenda. Dan zit er allemaal warm bij en wees dat weer al die vrijheid ziet wat men kunt invullen in de juni. Dat wordt er evenementenkalender. Drie hele jonge gasten hij hadden dus bij Beleef Kerkro Televisie en niet de mensen, darf ik wel zeggen. En ik moet even op het briefje kijken voor de namen en dan jullie voor Hollenskalle, want plat dat had ze nog niet zo richtig onder de knie, dat kunt vast nog later. Aan tafel, Ona, Paffe, dat ben jij Yes. en dat is Puk, klopt? Nee. Nee. JD, ja, ziet ze, dat begint er. JD van Ewijk en Puk Scholte. 3 gasten, 3 dames die dansen bij. Dance to Move in Kerkrade. En wat is dat? Vertel eens, wat is Dance to Move? Want ik vermoed zomaar dat mensen die naar dit programma kijken dat nog niet allemaal weten. Wat is dat? Ja, dat is onze dansschool waar Ja. wij trainen. En ja, daar doen we ook, ja, daar hebben we ook plezier met de meiden. Ja. En waar is de dansschool? In Kerkrade. Ja, en waar? Waar? Weet je het? Welke straat? In de Kriegerstraat. Ja. Ja, Kriegerstraat. Ah, oké. Daar gaan jullie hoeveel keer per week naartoe? 2 keer per week. 2 keer per week, 's avonds. Ja. Ja, en in de middag. Oké. En hoe lang dansen jullie al? Want hoe oud zijn jullie nu? Ik denk misschien 13, 14, 12, Ja, 13? we zijn allemaal rond de 13 jaar. Oké. En we zijn allemaal op een andere leeftijd begonnen met dansen. Ja. Maar met ons hele team dansen we nu samen een jaar. Ja. Maar het gaat over teamdansen dan, Ja. in jullie geval. Ja. Dus je danst met een groep, één choreografie. Ja. Ja. Ja, we hebben ook solo's en duo's. Ja. En ja, daar trainen we ook echt heel veel. Ja. Maar het gaat nu, want jullie gaan binnenkort waar naartoe? Naar Polen. Ja, dat is wel heel bijzonder. Hè? Ja. Ja. En naar de Europese kampioenschappen. Ja. En van teamdansen, zeg maar. Of Ja, wie komt dat dansen, weet je dat? Wie zijn de anderen? Ja, Uit heel Europa? Heel Europa. En we Ja. dansen daar solo, duo's ook en team. Jullie? Ja. Ja. Dus ook helemaal alleen? Ook. Ja. Ja. En dan ben je toch nog nerveus om hier te praten, terwijl je helemaal alleen moet dansen. Ben je helemaal... Daar zou ik pas nerveus van worden dan. En hoe lang zijn jullie al aan het trainen voor de kampioenschappen? Ja, een heel seizoen, dus een jaar. Een jaar al? Ja. En wanneer gaat het gebeuren? Ja, over een maand. Dan gaan jullie al? Ja. Zo. En vertel eens wat over het programma, want wat ga je doen dan? Hè? Hoe ziet dat eruit? Nou ja, de eerste dag hebben we waarschijnlijk alleen de solo's. Ja. En de tweede dag hebben we dan duo's en daarna de derde dag is dan team. Ja. Dus dat is wel verdeeld over een paar dagen. En dan gaan jullie ook alle 3 alleen dansen, of niet? Ja. Zo.
En ook met duo of trio? Of, Ja, wij hebben samen een duo. Ja. Ja. En dat ook met de hele groep? Ja. En wat gaan jullie dan doen? Wat is dan zeg maar de muziek bijvoorbeeld? Waar ga je op dansen? Wat is het idee wat erachter zit? Ja, we dansen op... ja, eigenlijk weten we niet wat de muziek is. Maar, het is een verrassing? Ja, eigenlijk is het een soort verrassing. Maar we hebben een telling en een beat, ja, zeg maar, waarop we weten hoe we moeten dansen en zo. Oh. Ja, de choreografie past op elke muziek, zeg maar. Ja. Zo werkt dat? Ja. Dus je krijgt daar gewoon willekeurige muziek te horen? Ja. En dan weet je de beat, Ja. het ritme Ja. en hoe je moet tellen en dan weet je precies wat je moet doen? Ja. Nou ja, bijzonder. Nou, hartstikke goed, dames. Ik wens jullie echt heel veel succes. Jullie laten vast wel weten in de socials en zo hoe het gaat, hè, elke dag, of niet? Hebben jullie nog een soort reisblog of vlog? Of, ja, op Insta. Ja. Dus we kunnen jullie zeker volgen op Insta. Ja. Gaan we doen. Dance to Move naar Polen. Wanneer? Volgende maand. Ja. Volgende maand houdt ze in de gaten, dames en heren. Dit zeer getalenteerde Kerkgutser meisje. Gaan we eens even kijken. Puk, JD en Ona. Heel veel succes. Bedankt voor het leuke gesprek. Dankjewel. Zomernaad. De zomer kom in de loert. De kortste naad. En daar is ze door zomerochtend. Kloor, warm, vooral lang. Wolken drieven, dun oezeree. Wingfanen wies, blauw omringd. Een zomerbok voor de douche. En ja, het weer een stem, zingend om wat ze hoorden. En een meerlemaan fleut, serenade voor een wiefje. Muggen zoemen, onjetiever daalt, het weer duidt. De naad klam, zwees bedekt, slof verdampt. Weer flitsen arme donderkracht. Wolken drieven dikje pakt, oes en gries, zwart. West, zuid, west. En korte naad. Lang genoeg om leef te gaan. Zomernaad. Een van de vaste onderdelen in Beleef Kerkgouw televisie is ook het onderwerp wie. Hè? Een vitale stad, leven in de zonheid, bewegen, sport. En ja, niet iedereen is nu eenmaal je zong, zo werkt dat. En van u een bijzondere gast dus, en dat is Roy Mommels. Welkom. Hallo. Roy, du kunt eens vertellen over die krankheid. En wat zo alle deze sowieso om die krankheid, met die krankheid om te gaan, maar ook in beweging te blijven. Ja. En dat maakt het een speciaal verhaal. Vertel eens iets wat ik vertel, zo wie de keer was, wat ze had. Ja, ik ben in 2021 ernstig ziek geworden. Ja. Een zeldzame auto-immuunziekte, de ziekte van Weeg nog. Ja. En die had mijn nieren aangevallen. Er zijn dus ontstekingen ontstaan in mijn nieren. Waardoor mijn lichaam het bloed niet meer spelen kan. Ja. En waardoor ik uiteindelijk afhankelijk ben geworden van nierdialyse, bloeddialyse. Ja, en dat deze ook nog in Kerkgouw kent dat hoor. Ja. Elise. Ik kan in de Kerkgouw bij de Elise kliniek. Ja. 4 keer per week. Voor je de muziekschool hoor. Ja, dat klopt. Ja. De oude generatie kan zich dat nog herinneren. Ja, dat klopt, ja. En wordt ze dan door vuur eigenlijk kerngezond, zeg maar? Ja, ik ben allemaal kerngezond geweest, allemaal gewerkt en ja, gewoon mijn leven geleid. Huisje, boompje, beestje. Ja. Ja, op je staat ze er vuur steeds eigenlijk. En, dan werd ze dan met geconfronteerd dat die in je lichaam werd aangevallen van binnen. Ja, die immuunsysteem geeft zich eigenlijk tegen die keren. Ja, waardoor die organen
kunnen werden aangevallen. Dat kan zich in het ganse lichaam manifesteren. Maar bij mij zijn het dan hoofdzakelijk de nieren. Ja. Ja, en ik heb dan nog een neerfunctie van 6% overhouden. Ja, wat ze zelf deunt. Ja. De nieren. En de rest moet ze dus met dialyse. De rest moet ik met dialyse, ja, mijn bloed spulen, dat mijn afvalstoffen verwijderd werden. Ja. Ik denk dat veel u wist wat dialyse is, maar weinig u wist wat dat voor een impact had op die leven. Dat had een behoorlijke impact op mijn leven, maar ook op het leven van mijn gezin. Natuurlijk, die moeten er ook mee dealen. Ja, er zit 4 stonden naar stoel, die bloed werd gespueld. 4 dagen de weg? Ik toen 3 keer 4 stond en ik had nog een kotte van hoog stond, het Samsies. Ja. Dat is om mijn afvalstoffen eigenlijk op peil te houden eigenlijk. Ja. Dus toen kan ze niet meer ordenen? Ik kan net ordenen, want ik ging een week of 2 net gespeeld dan kon ik wel heel snel achteruit eigenlijk. Ja. En ik ga nog in de voorbereidingen lezen dat ze ook een oproep toe om donor. Op een donornier te krijgen. Maar is die ziekte dan donor niet meer op van invloed dan? Jawel, mijn ziekte is levenslang. Ja. Maar mijn voordeel is dat wanneer ik getransporteerd werd, dan werd mijn immuunsysteem onderdrukt. Dat is normaal bij transplantatie. Dat gebeurt eigenlijk altijd. Ja. En ja, dat mijn immuunsysteem onderdrukt werd, is dan nog ten bate van mijn ziekte. Die kans is dan nog ganz klein dat die ziekte weer de kop op komt. Ja. En dan zou het zonder dialyse door het leven kunnen gaan? Ja, dan kan hij zonder dialyse door het leven en dan kan hij ook weer op een fatsoenlijke manier aan de maatschappij deelnemen. Ja. Denk aan een baan, werken. Ja. Ik ben al bezig met een reïntegratietraject bij een woningcoöperatie. Die stappen die had ik al genomen om een beetje vuursprong te krijgen, want ik getransporteerd ben. Want ik wil absoluut weer deelnemen aan deze maatschappij natuurlijk. Dat is vooral mijn doel en mijn insteek. Ik hoop dat vlot je lukken. Dan. Ja. Ik weet misschien draagt het programma nog een beetje bij. Wel, ja, daar hoop ik natuurlijk op. En ja, zeker, tuurlijk. Ja. Maar hoe Orians speciaal project wat ze deed. Want daar had ze ontdekt dat, vertel over het fietsen, want dat is enig. Ja. Ik ben in 2022 ben ik dermate ziek geweest eigenlijk, dat ik nog maar 3 stonden op bed was. Ik word heel erg ziek. Op een gegeven moment ben ik hier langzaam gaan beginnen met alles weer opbouwen, met bewegen, met leefstijl aanpassen. En dat ging op een gegeven moment zo goed dat ik allemaal meer vooruit kwam. En dat ik op een gegeven moment gedacht had van, ik ben nog vrij vitaal, ik kan veel. En ik zou dat ook heel schön vinden, want mijn medepatiënten dat ook zouden kunnen doen, door middel van dialysefietsen. Ja, en wie heet dat? Wat is dat dan? Een dialysefiets is een vrij klein fiets, die werd op de stoel of op het bed gemonteerd, waarbij ze tijdens de dialyse getrappelijk kan, het fietsen kan. En daardoor kreeg ze dan een betere spoeling van het bloed. Ja, een betere conditie. Een betere conditie uiteraard. En het is een leuk tijdverdrijf, want ze 4 stonden in de stoel moet zitten. En dan kan ze een hoogstandje over. En als je het ze doen ook? Ja, ze het doen. En kan ze dan nog instellen op zwaarte? Of, kan ze geloof ik 3 of van de standen kan ze instellen. En naar eigen behoefte eigenlijk. En hij kan natuurlijk net zo goed fietsen wie de anderen. Ja, en die fietsen zijn duur natuurlijk. Ja, fietsen zijn best wel prijzig. Ja. En ik ben dan in actie begonnen. Ik ga 500 kilometer fietsen om zoveel mogelijk donaties op te halen. Om die fietsen te kunnen aanschaffen natuurlijk voor de patiënten. Ja, en wie is er dan fietsen dan? Normaal fietsen? Of ook, Ik ga naar een e-bike. Ik ga met de e-bike 500 kilometer en 3 etappes. Want ik ben afhankelijk van die dialyse. Ik moet tussendoor natuurlijk wat terug om te dialyseren. Ja. Ik ga op 4, 6 en 8 juni ik 3 etappes maken. In totaal 500 kilometer. En mijn uiteindelijke finish bij de Elise-kliniek. Ja. En dat is hij in de buurt dat fietsen dan? Ik ga eerste ronde gaat over de Brac Michel, over het Belgisch. De tweede gaat via Duitsland richting de Roerzee. En het rijden is de bekende Maasroute. Ik via IJzer, Maastricht, richting Maaseik. En dan via Zusteren, Roosteren,
En dan gangelt over de zelfkant, kom je dan weer terug richting Kerkroo, naar de finish. Maar dat geeft er niet Jans alleen door, of wat? Ik geef een kameraad van, ik geef met. Ik geef alle 3 dagen met. En ja, dan kijk ik gewoon naar Oes natuurlijk. Dat is natuurlijk wel superleuk. Ja, ja dat is van. En dat is tegelijkertijd is dat zeg maar, de actie om geld binnen te krijgen. Ja. Voor fietsen voor angerpatiënten. Ja, ik ben een actiepagina begonnen met in samenwerking met de Nierstichting. Die kan zo vrij makkelijk vinden op internet. Dat kan ook op gedoneerd worden. Je hebt voor allemaal laten lopen in beeld. Ja, zo natuurlijk super zien. En zo en dan nog contant willen doneren. Op 8 juni is een grote finish bij de Elise-kliniek. En er zingt ook een putje neergezet te worden. Ja, waar eventueel contant gedoneerd kan worden. En ja, natuurlijk afwachten bis dat ik door aankom. Aankom, natuurlijk. Ja. Zit de hammer niet opverdigd dan? Of dan niet? Of, ik ga, of de dishhockey? Ik huur heel veel door. Ik weet nog niet veel. Oh, dat werd zo'n verrassing. Er werd van alles georganiseerd. Ja. Ja. Ik hoop dan over u komen kijken, maar ik hoop enig nog meer dat jullie doneren. Ja, natuurlijk. Zeker. Voor die fietsen. Maar ja, op de allereerste plaats hoop je natuurlijk dat zich binnenkort dat ik nier beschikbaar. Dat is natuurlijk mijn grote droom eigenlijk. Ja. Dat kan zich toch enig niet voorstellen, als dat niet haast, wat dat allemaal is voor de mensen. Ja, ik ga er natuurlijk ook nooit bij staan. En ja, doe les je leven en de beste net en dan bent boom. Ja, gewoon vrij vlot, ja. Nou. Heel veel succes met die actie. Dankjewel. Ja. En nog veel meer succes met die persoonlijke gezondheid. Dank voor het schöne verhaal. En nou ja, ik hoop dat jij binnen stroomt en dat de hoofdvloer komen kijken. Ja, zo natuurlijk super zie je, dat we mijn doel kan bereiken natuurlijk. Met die krankheid onder andere dingen om naar acties te vullen. Ja, ik ga daar wel heel hard voor moeten werken. Dus maar ik ben nu op een level dat het toch wel, dat het toch wel kan eigenlijk. Ja. Geweldig. Gelukkig, afgelopen. Inderdaad. Ja. Veel succes weer. Bedankt voor het zo'n gesprek. Ja, dankjewel. Ga door. Dank je. Ja, zo wie dat weet, we nog vaker kijken naar dit programma, doen we aan het einde nog een rondleiding door de plek waar we zitten. We zitten al, gaat ziet natuurlijk in het burgerchef en kantoorchef en nog veel andere diensten. Durrenberg in Kerkroo op de Maat. Ja, is dit de Maat of is dit de Nee, de Neerspringstraat. De Neerspringstraat natuurlijk. En dus, er nog allemaal Zunsel, wat met ziet op, maar nog allemaal stootse eigenaren van de winkel. Thea en Harald. Stemt je nou? Wat? Ja. Dan straalt het nog richtig, er zit nog richtig daarbij het lager. Ja. Is het de bedoeling dat we blijven lagen? Hoe lang is dat op? We zijn maandag de 29 januari opgehangen. Ja. Het is toch al, dit is nu bouwd, dat is mei. Ja, zijn we toch. Dat is het enige al hoor, moet ik zeggen. Dus dan zijn we toch 4 maanden bezig. Ja. Te veel is goed. Ja, en wat zijn ze, een klein beetje over de geschichte, want daar gaat natuurlijk nog al jet aan vooraf. Aan de winkel, hey. Ja, mijn opa en oma, die zijn begonnen in de Maatstraat in 1952. 16 juni 1952. De opa en de oma. De opa en de oma. Begonnen met een kopieerinrichting. En dat is uitgegroeid tot een drukkerij. En mijn oma had daar speler kantoorchef bij krijgen. En daar zijn we eigenlijk weer bis eind januari. Mijn pap en mijn mam hadden dat weer gezet. Voor hand op een gegeven moment houden we een drukkerij met zo'n 20 medewerkers en een kantoorwakhandel. Ja. En uiteindelijk had mijn broer de drukkerij overgenomen en vuurhand het chef vuren aan de straat overgenomen. Ja, want dat is niet allemaal boekhandel. Joh. Nee, dat is niet allemaal. Pas in de latere jaren gekomen. Ja, in 2004 jong op de Eck, Groepellenstraat, Einderstraat, jong standaard boekhandel of plantageboekhandel, jong Schlessen. En ik had er allemaal de droom voor een burgerchef te hebben. En dat was voor mij toen het punt van, ja, wat kun ik nu doen? En toen heb ik besloten voor dat te doen. In de Maatstraat. Ja. En nu nee.
En nu, we zijn vorig jaar april zijn we begonnen met nadenken van ja, moest voor hij nu nog blijven of je hem toch verplaatsen. Ja. En dat is de Neerspringstraat geworden. Ja, ja. Voor jou net wist dat u nog veel de Bergstie. De Bergstie, ja. Doch Bergstie. Het hartje van het centrum, ja. Ja, we hadden ook door de mond we hadden 5 leesclubs en die zijn ook regelmatig hij bezoek het avonds. En dan mag voor ook de deur vrij en dan zit voor gezelligheid te kunnen over lezen. En ja. Wil je nog eens kijken op je plaats of niet? Ja. Ja, ja. Ja. Goed. Oké. Goed. Wat steun van Thea? Ik zie het natuurlijk maar. Ja. Doe maar het is natuurlijk vertellen. Eigenlijk wel de kern van de zaak. En dat is de kinderburger. Ja. Dat vinden we toch wel Jan wichtig. Ja. Daar begint het met. Wat? Kinderen moeten lezen. Ja. Moeten lezen, moeten vuur lezen werden door de mama naar pap, dan nooien ze zelf lezen. Ja. En spelen roetjes ze door naar, hopelijk is dat een basisgelaat voor veel te lezen. Ja. Voor veel is het vanzelfsprekend, maar voor een hoofdvloer ja niet. Nee. Dus, nee, absoluut. En het is voor ook nu natuurlijk een luxe, wat? Ik bedoel, zelf een boek geld. Ja, zeker. Is toch wel dan de bibliotheek, wat? Ja. En zijn er activiteiten voor kinderen? Ja, we hebben natuurlijk de kinderboekenweek. We hebben immer eng school die maakt de etalage daar. Dit jaar is dat basisschool De Schakel. Nee, niet De Schakel, de Spoorzoeker. Ja. Vorig jaar was het De Schakel. Nu de Spoorzoeker kunt hij de kinderboekenweek etalage maken. We hebben dit jaar de eerste keer op donderdag de 12 september de opening van de boekenweek voor jongeren. Aha. Dat is speciaal voor docenten en leerlingen. Is dat ook landelijk? Of, Dat is landelijk, maar het is de eerste keer dat hij eigenlijk in Parkstad het ook georganiseerd werd ervoor. Een aftrap met Chinook Thijssen, Michael Reefs en het Melanie van de Peut. Dat zijn 3 gerenommeerde schrijvers voor young adult. Ja. En dan hebben we voor Engeweg Spierder hebben we er avond voor de juffen en meesters. Ze ook schrijveren doen voor juffen en meesters inspireren om het leesonderwijs aantrekkelijk te maken. Ja. En dat is ook allemaal druk bezocht. Mensen moeten voor met z'n jongen, het is vol de tjenen meer. Ja. Ja. Ja, hartstikke zijn nog. Dat is een behoorlijke verzameling. Ja. Aan kinderburgers. Zo leuk allemaal. Ja. Steun bij de tijdschriften houden. Ja. Dat is een moeilijke business tegenwoordig hoor. Absoluut, maar u had ze nog. Iets wat ze ook erbij moet, vooral voor de iets oudere lezers, vooral de Duitse blijven. De Duitse ook, hij steunt ze nog allemaal, de nieuwe post, de moet van alles op de hoogte blijven wat jij daar zo deed in de business. Ik zie ze nog lekker heen, vroeger. En ze bestond nog immer. En die zijn nog niet goed te denken. Die zijn nog niet goed te denken. Dus echt nog de echte klanten voor. Ja. Alweer net door is, dan is het ook weer een spannende moment allemaal. Wenskaarten, je kent voor alles zijn. En nog natuurlijk is ook enorm erg in trek. Ja, we zijn bij het boekgeschäft Durenberg. Zo noem ik het allemaal in het plaat. Maar dit is een bankfiliaal. Ja. Wat? Ja. Virant hij is servicepunt van ING en hij helpen voor dus lu met bankzaken. En voor dus ook de lu helpen met digitaliseren. Dus ze kunnen hij er appje installeerd krijgen en wanneer ze problemen ermee hand, kunnen ze ook ermee terugkomen. Dus, ja, want bankfilialen hadden verenigd niet meer. Hoor. Nee. Wat je even naar het loket kan sloven en die lossen helpen, dat begint niet meer. Du hast, het laatste kantoor is gesloten in oktober 2023 in Heerlen. Ja. En op dit moment zijn we het meest toegankelijke punt van ING servicepunt. Servicepunt. En dan stiet hij dan de duur dat of stiet hij ING? Nee, dat doen we. Ja, we zijn allemaal opgeleid. Op dit moment zijn het 3 mannen die het kennen en nu zijn er nog 2 dames uit het team opgeleid. Ja. En we moeten dus ook allemaal opfrissen en bijscholen en nu maar op. Ja, dus het is echt eerste lijns bankwerk. Tot op zekere hoogte.
De meeste basisdingen kennen voor hij. Ja. En worden nu ook gewoon eruit kunnen die nog niet zo goed met de computer overweg kennen. En, ja. Ja. En dat allemaal maar ingewikkeld vinden. Ja, de toekomst is natuurlijk dat ze met de app moeten leren. Ja. Want het werd allemaal beperkter. In de toekomst, dan zal het probleem ook kleiner worden, denk ik. Ja, want dan werd natuurlijk zo'n de meeste lucht gedigitaliseerd. Ja. 400 jaar al. Ja. En hij aan die kant had we dus ook de mogelijkheid dat jullie zelf hun bankzaken komen doen. Dus vuur kennen het bedienen. Maar een klant kan ook zelf heen komen staan en zijn bankzaken doen. Want ze zelf geen PC hebben. Ja. Nou, goed. Ja, we staan bij de beroemde gele automaat inmiddels, de geldmaat. Ja. Alsof het dingen vreugd is, dan... Ja, druk bezocht bij ons. Vuur hadden een geldmaat plus assistentie. Dat wil zeggen dat jullie die hulp nodig hebben met geld opnemen. Want het ding is natuurlijk behoorlijk snel. Ja. Daar kan de vuur bij helpen. Er is een vuur bevoegd vuur om de lui erbij te assisteren. Ja, want je kunt natuurlijk in aanraking met allerhande privacygevoelige informatie. Ja. Nou, dus bij de bank gaat, hè? Ja, goed, we zijn geïnstrueerd wie voor de klant hij moest helpen. Ja. Want de oudere medemens, meestal vindt het jetzt spannend om hij dat geld op te komen halen. Ja. En ze steunt hij natuurlijk ook binnen, veilig. Als wie dat ze aan Stroos, aan Duur en de Moer van geld moet halen. Ja, zeker. Want dat had zij wel de winkeltijden, hoor. Dan moet ze natuurlijk wel... Dat is zo. Maar de meeste lui richten zich erop in en voorzien ook voorhand ook echt op vaste tijden dat voor de lui zien te komen voor te tanken. En ook de vaste klanten natuurlijk wel. En ook de vaste klanten, ja. En dat toont voor dus bemannen met ons personeel, met onze medewerkers. En het is natuurlijk zo, zo'n dienst wie Geldmaat en PostNL en ING, dat kan ze natuurlijk blijven arbeiden, want ze natuurlijk ook alle andere dingen waarvoor van leven, want voor die kunnen verkopen. Dat deed zich eigenlijk een beetje... De Hank wijst de anger. Ja. En dat probeer ik af en toe ook wel eens duidelijk te maken naar u, van kijk, we kennen dit bij je. Ja. Maar dan moet soms af en toe... Er moet een balans in zien. Ja, nou, een hele gevarieerde winkel. Met vooral natuurlijk de kern van, zeg maar, boek- en kantoorboekhandel. Ja, dat is natuurlijk ons hoofd. Dat blijft het ook. Ja, dat blijft het ook, ja, absoluut. En, wat vond ik nog zo'n meisjes hier u. Bedankt voor de gastvrijheid. Ja, we vonden het ook leuk. Ja, het wordt toch wel op de 34e uitzending van Beleef Kerkhof Televisie. En met veel gasten had als hij langskomen, veel activiteiten bij Kerkhof de komende weken. Dus daar ontbreekt het jaar niet aan. En we zien de keer overal terug. En we zien nu keer terug in het geschäft. Ja. En dan vrije verzworm op u, wenn voor de nieuwste uitzending hand, de 35e uitzending van Beleef Kerkhof Televisie. Is toch wel een nieuw lustrum erbij. En dat je dan zie je volgens mij, kijk even op het brief van de Ziggen, op de 7e juli. Dan zitten we al midden in de zomer. En tot dan schön wegen en we zien u hier terug, zoals ik al zei, bij al die evenementen in ons schön stad Kerkhof. Dit wordt de 34e uitzending van Beleef Kerkhof Televisie.